Wie is voor dit besluit? Oplucht in Juster bij het college. Maar 15 voor en 12 stemmen kan het college met een breed draagvlak in de rie onder slag. Dat maakt mij blij, trots en tevreden op Harlingen. De oude weekend had er nog bot discussie geweest door de locatie. Het liep het erop dat een tal partijen al koersen wil op een oorterrein, het oude zwembad De Koemen. Maar Juster Jong bleurde er net volle meer van oer. Blijdschap bij de wethouder. Zeker, ja. 15-2, dus veel draagvlak ook in de gemeenteraad voor de plannen van het college. Dus ja, daar ben ik zeker blij mee. Ja. De bewennerscommissie van de Prins Claus-stritten dat uitzocht op het toekomstig AZC had protesteren tegen de plannen. Ze binnen teleurgesteld. Ik snap de angst, dus om hun veiligheid. En ze waren hun hondje straks niet meer uit te letten, jongens. En ze zei al, nou dan maken we hier maar verhuisje. Ondanks dat we hier eigenlijk heen gegaan binnen voor de rust. En het mooie vrije uitzicht. En dat ben we nou kwijt. Een amendement met tal van weeskenoer informatievoorziening, veiligens en inrichting in en om het AZC wordt oornaam. Ja, dat is ook zo. Wat ons gemotiveerd heeft om het toch expliciet nog even in een amendement te zetten, is dat wij duidelijk willen maken naar de bewoners, omwonenden, direct betrokkenen, dat wat ons betreft die specifieke dingen die wij noemen wel heel erg belangrijk zijn voor onze uiteindelijke afweging of we tevreden zijn met het resultaat waar het college mee zal komen. Het had de kuken in Tesseweenske maai en zal de buurt zo vol mogelijk beloeken bij de plannen. Maar de bewoners hadden er net het meeste vertrouwen in. Nou, dat maken we dan maar beschermen. Ja, de ervaring leert dus dat er een hoop zijn wordt, maar de daden, nou, dat maar wel wachten. Takken je maar het, maar het AZC kleerwijzen.